En bij Asiana hebben we nog een paar van die goedemorgen, middag. Een paar van de septic tanks worden gedaan. Is dat wel een goed deksel, no? Deze kan pakken. Check al. Deze is schoon. Deze moet dan wel leren. Leren gaan. En hoeveel heb je dan inmiddels nu dan geleegd? Volledig? 18 putten in totaal. Je hebt al 18 putten van de 53. Waarvan jij 10 sponsort. Zo, geweldig hoor. En wij gaan dus het bedrag de rest betalen. Het is zaterdag. Maak toch even tijd om te komen. Zoveel mogelijk even de putten liggen. Kijken welke deksels vervangen moeten worden. Daarvan gaat hij ook weer 4 sponsoren, zegt hij. Ik moet even samen met de directie gaan kijken wat er gebeuren moet met de rest. Wie? Wat heeft ze gezegd? Nee, er is een artikel in de media. Oh ja. Ja, ik weet niet of het waarheid is hoor. Mensen kunnen ook soms allemaal leugens vertellen op in de media. Hoeveel vandaag nog? Op de zaterdag werken? Op de zaterdag werken? Ja, dat zou ik wel, ja. Ze gaan nog 3 doen, deze kant, dan is dit gedaan. Hij sponsort 10. Ik heb al 8 binnen, we zijn bezig met de offerte. En hij gaat ook deksels moeten vervangen worden. Maar dan hebben we deze kant helemaal gedaan, er zijn er 18 geleden. Ja. Yes. Daar moeten we dus donatie voor gaan zoeken. Ja? Abo, fijn weekend. Dat was de directrice die ook hier was. Mm-hmm. 55 min 18. Hoeveel moeten er nog mensen? Oh my god. We zijn nu bij huis Asiana. Oh my god. Het is warm mensen. Ik ben ook in de schaduw komen staan. Ik heb het gehoord, Herman. Ik moet nog eventjes kijken, maar volgens mij was er een school, een directrice was jaren, maar ik weet niet of het voor een jaar lang is. Als dat gezegd wordt, dan zal het wel zo zijn. Dat is mooi. Zo doen we allemaal een steentje bijdragen om voor onze senioren burgers. En ik ga zo meteen ook nog naar de basketballers. Even kijken bij het eigenlijk nieuw, anders gaat het morgen worden, denk ik. Ja, ik ga het morgen doen, ik moet ook niet overdrijven. Ik kan maar op één plek zijn. Ging al weg toen zag ik ze aankomen rijden. Ik stond al een beetje te wachten op ze vanaf 1 uur. Maar als dat wordt gezegd, Herman, dan zal het zo zijn. Maar het bedrijf, mensen, Akahari, hè? 4 weken. Zie je, dankjewel Heidi. Deze valt mee, hè? Met spullen. De vorige keer heeft ze eentje laten zien aan mij.
handschoenen zitten erin, jockey. Hij zegt, ja, dat kan echt niet, hè? Maar hoe komen handschoenen erin dan? Ja, eigenlijk wordt het door, dat is goed. Ik denk niet dat ze die tijd hebben om die putten open te gaan maken. Dus je moet geen handschoenen doorspoelen door het toilet. En dat was de vorige, was een hele erge. Vorige heeft ze... Nee, Herman, ik zei voor... Ik wist niet van over een jaar lang, maar Heidi zegt ze gaan 4 weken geven. Niet een jaar lang eten, groente en fruit. 4 weken, dat is toch mooi. Verschillende scholen dat zouden doen, dan zijn ze goed geholpen. Vorige keer moet ik even aan de directrice laten weten. Groetjes vanuit Suriname, Herman. Zeg maar aan passagiers. Ik heb de warme groeten uit Suriname. Dat mag natuurlijk niet, hè, maar ik niet omroepen. Kikker. Zo. Of steen. De volgende. Pamper, wipes en al. Pampers. En poep, oh my god. Deze ruik ik echt. Ik ga er even weg bij een onfrisse lucht. Goedemiddag allemaal, goedemiddag. Tingie, tingie, tingie. Het stinkt echt. Ja. Oh, boeien. Goedemiddag. Vorige septien tangen, ze moet eventjes aan de directrice worden doorgegeven dat zusters en cliënten echt op moeten toezien dat ze geen handschoenen en zo in het toilet doorspoelen. We zijn hier met het bedrijf weer Akahari. We hebben zaterdag in zijn drukke schema toch nog even komt. Ja, verpleegsters aanspreken inderdaad, Ben. Maar ook misschien cliënten die hier wonen hebben een handschoen gebruikt. En dan dingen. En zij dragen. Zelf met de mondkap ga je het ruiken. Nee, ik hou niet van mondkap. Het staat in de buitenlucht, daar moet ik alleen maar een beetje vanaf gaan staan. Dit is wel een goede ontluchtingsding.
Ja, sommige mensen zijn misschien aan het dementeren, hebben zichzelf verschoond en gegooid gewoon, ja. Maandverband ook, dat gebeurt ook wel eens. Ik ben benieuwd hoe deze viezigheid naar buiten komt. Ja. We zijn even aan het overleggen met elkaar van Akahari. Wat gaan we nu doen en wat gaan we wel doen? En ik sta hier in de hoekje mooi te wezen. Oh my god. Hoe ga je dat opzuigen, die droge smurrie? Huh? Laat eerst zakken naar beneden. Dan heb je die kat. Je gaat eerst zakken? Ja. Oh. Dus nu laat je het zakken? Projecten ben ik aan het schrijven om in te maar ben ik hier nog niet uitgestuurd? Ja, daarom maar door het plan is schrijven. En dat alles wordt opgezogen nu. Mijn voeten verbranden in die zon. Ga weer even eruit. Maar hoe gaat die dikke smeurik wordt ook mee? Dat ga ik nu opzetten. Zo. Is dat oude koek? Ik heb jaren gedaan, dus je moet varen hier, ik wil niet meer. Dat is... Oké, mensen, hebben het weer gezien. Ik ga weg. Je gooit er geen water bij. Oh. Die zuivkraan heb ik nog. Oké. Oké, de zon is even weg. Ik heb niet op de zuivkraan gezet. Stenen.
helemaal leeg. Krachtig hoor. Was aardig vol. En nu helemaal leeg gezogen. Toppie, toppie, toppie. Mensen, de 75 mensen die kijken, deelt u deze live, tenminste aan twee mensen. Akahari, wat ze doen. Ja, hij spoelt de ontlasting weg ervan. Akahari. Waar nog? Nog eentje daar nog? Ja. Daar. En dan gaan jullie dit weer dicht doen. Ja. Draap je ook toe, man. Dankjewel, Ben. Nog één. Ik red het niet meer om vannacht te gaan bij de kleintjes bij het trainingskamp van de basketballers. Ja, je moet soms keuzes maken. Want het duurde tot 2 uur, dus het is nu ook bijna 2 uur. Ik ga. Moet ik morgen weer zijn. Goed weer dicht gemaakt. En nog eentje gaan ze doen. Dan is het mooi geweest ook weer. Maar ik weet niet waar er eentje op in denk ik hier. Haha, hier bij Huis Asiana. Het is warm vandaag mensen. Super warm. Hij is nu gekomen om 3 putten te doen. Dus deze hele blok heeft hij dan gedaan. 18 putten. In totaal waarvan hij 10 voor zijn rekening neemt. En wij als Travas de Familie nemen het voor onze rekening. En nu nog de andere. Hoeveel zijn het er? 55. Met 18. 37. Ga ik dat goed? Ze moeten juist die kant. Ze gaan juist die kant, denk ik. Je gaat die kant? Ze gaan die kant op. Deze kant. Waar uw auto staat. Dus misschien kunt u even hier staan. Hij kan even hier staan, dan kunnen ze die bocht maken, toch? Waar gaat hij naartoe? Oh, ze gaan die kant op. Hoe gaat hij rijden dan? Oké, ik ga weg. Ik ga kijken of er nog iets te doen is bij Witte Lotus. Mogwe, dank u wel. Ik ben niet eens naar oma geweest, ik zou er daar ontmoeten, maar ja. Kreeg ik telefoontjes. Dus ja. En dan zaterdag. Om 5 uur ben ik ook aanwezig bij de crew toe. Die er is weer over de Mennonieten.
dat dus blijkbaar toch nog via een omweg men probeert ze te laten blijven. Ondanks dat het feit dat de regering heeft gezegd, ze kunnen niet. Ze krijgen geen toestemming. Dus om 5 uur ben ik ook aanwezig bij de crew toe. Oké, mensen. Ik ga in mijn auto zitten. Oh my god, het is heet. Sauna. Warming here. Oké, we hebben het weer gezien. Akahari heeft weer zijn dingen gedaan. Ik ga nu rijden. Even snel kijken of ze de baby Telotus nog zien. En anders wordt het morgen. Ciao, ciao.